Het is 1 uur. Dit is het journaal met Hanne de Kouteren. Heel goedemiddag, welkom. De coronacrisis treft ook mensen met andere aandoeningen dan corona. 5000 kankerdiagnoses bijvoorbeeld zijn nog niet vastgesteld. Dat blijkt uit nieuwe cijfers van de Stichting Kankerregister. Cijfers van begin dit jaar tot midden september. Na een sterke daling van het aantal diagnoses tijdens de eerste golf was er wel een inhaalbeweging, maar er zijn toch nog altijd 14% minder kankers ontdekt dan gemiddeld. Bij de eerste evaluatie in april hebben we vastgesteld dat er eigenlijk een belangrijke daling, een drastische daling was van het aantal nieuwe kankerdiagnoses, tot zelfs de helft die gereduceerd werd. Nadien, zelfs op einde april, hebben we al gezien dat er een herstelbeweging, een inhaalmanoeuvre werd ingezet. In juni en juli kunnen we zelfs spreken van normalisatie ten opzichte van vorig jaar. Ja, de inhaalbeweging is nog altijd aan de gang, want in tegenstelling tot de eerste golf gaan de meeste onderzoeken en behandelingen in ziekenhuizen tijdens deze tweede golf wel door. En wij gingen kijken op de dienst oncologie van het Universitair Ziekenhuis in Antwerpen. Wanneer hebben wij elkaar voor de eerste keer gezien op consultatie? Ik denk dat we elkaar 18 september voor de eerste keer gezien hebben als ik doorgestuurd ben. Ja. Sandra Spoelders komt op consultatie op de dienst oncologie van het UZA. Ze kreeg klachten in augustus, net tussen de eerste en de tweede coronagolf, en de diagnose volgde snel. Er is heel snel gehandeld, ik ben heel snel doorgestuurd en ik kon ook heel snel bij de professor terecht. Maar tijdens de eerste golf was dat anders. Enkel kankers met duidelijke symptomen werden opgespoord, andere veel minder. Je merkt bijvoorbeeld dat kankertypes waar dat duidelijk symptomen aan verbonden zijn, bijvoorbeeld slokdarmkanker, pancreaskanker, daar merk je dat de impact van de coronacrisis, en we spreken over de eerste piek, relatief beperkt is, omdat die mensen niet anders kunnen dan zorg. Maar bijvoorbeeld huidkankers met weinig symptomen werden veel minder ontdekt. Nu is er wel een inhaalbeweging, maar wat daar het effect van is, is nog niet helemaal duidelijk. Waar we nog moeten naar kijken in het vervolg en waar analyses zullen voor moeten gebeuren, is van: hebben we nu de kankers wat later ontdekt? Zijn ze in meer geavanceerde stadia? Is daardoor de prognose van de patiënt minder goed? Moet de patiënt daardoor een meer hardere of agressievere behandeling ondergaan? Daar hebben we dus nu nog de grote vraag naar. Niemand weet wat dat er in de komende maanden nog kan gebeuren. Dus het is belangrijk om te zorgen, op het moment dat we terug in die dip zitten van de COVID, dat we zo snel mogelijk de achterstand in diagnoses proberen in te halen. De arts roepen mensen die klachten hebben of zich zorgen maken ook op om niet te twijfelen en zich te laten onderzoeken. Ja, laten we dan ook eens kijken naar de coronacijfers. Die blijven dalen in ons land, al neemt de snelheid waarmee dat gebeurt wel af. Voor het eerst in deze tweede coronagolf liggen er minder mensen in het ziekenhuis en ook op intensieve zorg. Zo werden er de voorbije week gemiddeld 372 patiënten opgenomen in het ziekenhuis en dat is een kwart minder dan de week ervoor. In totaal liggen er 5650 coronapatiënten in de Belgische ziekenhuizen. 1284 van hen hebben intensieve verzorging nodig. Afgelopen week werden per dag gemiddeld 4353 nieuwe besmettingen bevestigd. En dat zijn er 37% minder dan de week ervoor. Jammer genoeg sterven er gemiddeld 186 mensen per dag aan de gevolgen van het coronavirus. Ja, de tweede golf in ons land verloopt intenser dan de eerste. Meer mensen zijn besmet geraakt, meer mensen zijn in het ziekenhuis opgenomen. Maar in verhouding tot die eerste golf sterven er nu wel minder mensen. We denken dat dat komt omdat enerzijds de behandeling wat verbeterd is, de ervaring van de artsen is verbeterd. En aan de andere kant is het ook zo dat de woonzorgcentra het toch een stuk beter doen dan in de eerste golf, zeker als we kijken naar het aantal overlijdens. Maar als we het vergelijken met de rest van Europa, dan doet ons land het qua overlijdens nog altijd niet goed. Nee, dat klopt. Het aantal overlijdens ligt opnieuw heel hoog in België. Wanneer we naar de Europese kaart kijken, dan doet enkel Tsjechië het slechter dan ons. We zitten opnieuw in die top. En dat is jammer om te moeten vaststellen natuurlijk. Het coronavaccin dan, dat zou ons weliswaar stapsgewijs weer bij een normaler leven kunnen brengen.
En goed nieuws vanuit uw hoek, want Europese Commissievoorzitter Ursula von der Leyen kondigt aan dat de eerste vaccins mogelijk al eind volgende maand een Europese vergunning krijgen. Maar dat betekent niet dat we ook dadelijk kunnen vaccineren. De Europese Commissie zet voor het eerst de deur open naar een goedkeuring van vaccins. De Commissie heeft al met 5 producenten een overeenkomst voor aankoop en voor 2 van die vaccins zou de goedkeuring snel kunnen volgen. If all proceeds with no problems, EMA tells us that the conditional marketing authorization for BioNTech and Moderna could happen as early as the second half of December 2020. In het begin zouden de vaccins op kleinere schaal verdeeld worden tussen alle Europese landen, later ruimer. Volgens Charles Michel, voorzitter van de Europese Raad, moeten de lidstaten zich nu sneller voorbereiden op de vaccinaties. Future vaccines are within reach and we need to be ready. We agreed to speed up the preparations of national vaccination plans to ensure vaccines are available and affordable to all European citizens. Maar dat betekent niet dat we dit jaar al gevaccineerd kunnen worden. Dat zal niet lukken. Er is ook in België nog een goedkeuring nodig en de hele operatie vraagt veel voorbereiding. Door de aankondiging van mevrouw von der Leyen is het duidelijk dat er geen tijd te verliezen is en dat we nu elke minuut moeten gebruiken om te kijken naar stockage, distributie, het eigenlijk vaccineren. Dus er zijn heel wat taken waar we adviezen gaan moeten geven. Ja, en ik geef nog mee dat we onmiddellijk na dit journaal ons verder gaan verdiepen in de wereld van de vaccins. Om 2:30 zal ik uw vragen voorleggen aan vaccinoloog Pierre Van Damme, die u net ook hoorde. En u kan alles volgen via 14 Nieuws live op Facebook of via onze website 14nieuws.be. We zien dat is een LCD dat je hebt. Die heeft 4 aansluitingen. Hier. 1, 2, 3, 4. Oké. In het KTA Mobi in Gent werken de leerlingen volop aan een toestel dat de luchtkwaliteit meet en zo aangeeft wanneer een lokaal geventileerd moet worden. Ideaal is het in de strijd tegen het coronavirus. Nu, zulke toestellen bestaan al en je kan ze kopen, maar door ze zelf te ontwerpen en er ook een schoolproject van te maken, zijn de leerlingen veel meer betrokken bij het onderwerp. Je ziet, er zitten een aantal foutjes in, dat komt nu uit. Ja? Dat is het eerste ontwerp. Wat gaan we nu doen? Van bijleren, aanpassen, kijken hoe we dat kunnen verbeteren. Het begon als een wild idee in augustus. Een groep leraars ontwikkelde samen met experts een basisset om een luchtkwaliteitsmeter te maken. Er werden sponsors gezocht en gevonden en nu zijn de leerlingen ermee aan de slag. De oude plaatsen en meerdere lokalen. Nu is ieder persoon eentje aan het maken en zo om bij elk klaslokaal te zetten. Dat we de percentage en zo weten van de luchtkwaliteit in de klas als de raam gesloten is. Gebouwen ventileren helpt om de verspreiding van het coronavirus in te perken en een luchtkwaliteitsmeter vertelt je wanneer de ramen open moeten. Zo'n toestel zelf maken in plaats van er gewoon één te kopen, motiveert de leerlingen. Maar nu moeten we nog stroom hebben en dan moet dat gaan werken, denk ik. Probeer dat nu een keer voorzichtig. Ik vind het wel tof dat we nu iets doen dat zeker met onze richting te maken heeft. Ook tof is om te maken en dat we er ook iets mee kunnen doen. We kunnen er iets met mensen mee helpen en er ook voor zorgen dat misschien corona vermindert. Voorlopig worden er 80 toestellen gebouwd, maar die zijn niet alleen voor deze school bedoeld. Ze gaan alvast naar de 33 scholen uit de scholengroep. Die kwaliteitsmeter, die apparaatjes, nadat ze getest zijn, worden dat verspreid over zoveel keer meer scholen. Om in eerste instantie zoveel mogelijk klassen, zowel lagere schoolklassen als middelbare schoolklassen, in het Gentse te bereiken. En die gaan daar dan verder op. Die gaan daar verder op door. Die zullen lessen krijgen rond luchtkwaliteit. Andere technische scholen die op de kar willen springen, kunnen dat. KTA Mobi wil de plannen zeker met anderen delen. Straks in ons sporthoofdstuk blikt het BUC nog vooruit naar de komende Olympische Spelen in Tokio. Maar nu eerst belangrijk nieuws voor iedereen die ook graag en veel sport. Want wie ernstig ziek is geweest door een coronabesmetting, moet uitkijken. Ja, uit onderzoek blijkt dat de besmetting een ontsteking van de hartspier kan veroorzaken. En dat kan ook achteraf nog problemen opleveren, vooral wie intensief wil gaan sporten. Op de website sportkeuring.be geven sportcardiologen van verschillende Vlaamse ziekenhuizen concreet advies.
Dit is het kloppend hart van een 51-jarige man die COVID-19 heeft doorgemaakt. Normaal gezien moet de hartspier helemaal zwart zien, heel homogeen, dus overal dezelfde intensiteit. Terwijl in dit geval zien we hier die witte zones, wat eigenlijk wijst op ontstekingsreactie, droogte van die hartspier. Elke virale infectie, een griep of zelfs een verkoudheid kan een ontsteking van de hartspier veroorzaken. COVID-19 dus ook. Hoe vaak is nog onduidelijk, maar internationale studies geven aan dat tot 30% van ernstig zieke coronapatiënten niet zomaar opnieuw hun hart zwaar kunnen belasten. Het kan aanleiding geven tot een ritmestoornis, want die infectie die bevindt zich toch aan de hartspier. Ook de elektrische geleiding doorin het hart kan verstoord geraken. En er kunnen ritmestoornissen optreden. En in het slechtste geval kan zoiets fataal aflopen dat men eigenlijk plots overlijdt tijdens of gerelateerd aan de inspanning. Geen paniek. Sporten blijft gezond. Alleen moeten ex-coronapatiënten die opnieuw intensief gaan sporten, bijvoorbeeld meer dan 4 uur per week, alert zijn en bij klachten de huisarts raadplegen. De website sportkeuring.be helpt daarbij. Als die mensen ook na een doorgemaakte infectie klachten hebben die suggestief zijn voor hart- en bloedvatproblemen, dan is het heel belangrijk dat ze contact opnemen met hun huis- of sportarts en dat ze op indicatie verwezen worden voor bijkomende onderzoeken, moest dat nodig zijn. Ander nieuws dan. Het is dag van de ondernemer. Al valt er voor veel ondernemers niet meteen iets te vieren. Meer nog, volgens een bevraging van ondernemersorganisatie Unizo overweegt 1 op de 5 ondernemers om te stoppen. Op dit moment zijn hun winkels dan ook vaak dicht of draaien ze veel minder omzet dan anders. Het is een bijzonder moeilijk jaar voor ondernemers. Ze vrezen voor hun inkomen, ze vrezen voor faillissementen. Ze hebben gemiddeld al meer dan 20.000 euro extra in hun zaak moeten pompen om het draaiende en levendig te houden. Ze moeten zelfs bij familie en vrienden vragen om ondersteund te worden. Maar aan de andere kant brengt die crisis ook het beste in ondernemers boven. Ze zoeken nieuwe markten, ze zoeken nieuwe klanten. 1 op 5 heeft zichzelf volledig heruitgevonden, nieuwe producten ontwikkeld, nieuwe diensten aangeboden en vooral heel veel gedigitaliseerd. Ja, 6 op de 10 ondernemers zien net kansen in deze moeilijke tijden. Zo was het enkele Gentse ondernemers opgevallen dat we sinds de eerste lockdown de klassieke legpuzzel hebben herontdekt. En om de puzzel van zijn albollige imago af te helpen, zochten en vonden ze jonge designers. Eerst alles per kleur sorteren en dan op zoek naar de randjes. Dimitri heeft de puzzelmicroben van zijn vrouw overgenomen die tijdens de eerste lockdown veel begon te puzzelen. We zagen eigenlijk dat aanbod nogal beperkt was. Veel Disney-puzzels, landschappuzzels, maar niets innovatief. En vandaar dat we het eigenlijk op een andere manier wilden aanpakken. Dus besloot Dimitri samen met zijn vennoot Niels om zelf een puzzel te ontwerpen. Hij zocht en vond daarvoor de jonge ontwerper Lars. Hij ontwierp deze puzzel vol knipogen naar het afgelopen jaar. Je hebt zodanig veel referenties naar het jaar 2020. Je hebt bijvoorbeeld het oogspringende Trump, voornamelijk met nu de verkiezingen en alle dingen die hij gedaan heeft in Amerika, die wel voor controversie zorgen. We zien eigenlijk dat er heel veel getalenteerde designers in Vlaanderen rondlopen en dat die vaak een job hebben die eigenlijk niets met designing te maken hebben. En op die manier willen wij eigenlijk een platform creëren waar we op leuke, out-of-the-box manieren kunnen gaan samenwerken met designers en hen ook een kans geven om hun talent te tonen. Dankzij de puzzels kan Lars dus de nodige ervaring opdoen. En voor de ondernemers was het in deze barre coronatijden een mooie kans om iets nieuw te proberen. En om een uitdagende nieuwe puzzel te maken natuurlijk. Een leuke uitdaging en zeker tijdens de lockdown zijn er een paar uur zoet mee, dus eigenlijk ideaal. Een minder grote uitdaging dan dat 2020 was. Dat toch wel, ja. Dat is niet vergelijkbaar. Dit jaar zijn al minstens 20 vrouwen het slachtoffer geworden van femicide. Dat is dodelijk partnergeweld op vrouwen. Vrouwenorganisaties willen dat de politiek hier dringend iets aan doet. Ze vragen dan ook, of ze roepen het beleid dan ook op, tot efficiëntie bij de aanpak van geweld op vrouwen. Vardoui, geboren in Armenië, komt in 2006 in België aan. Als oud-burgemeester en schepen is Ilse Uitersprot een gekende figuur in Aalst. Met haar campagne probeert de Vrouwenraad de slachtoffers van dodelijk partnergeweld een gezicht te geven door de slachtoffers te koppelen aan een bekend persoon. Deze campagne is absoluut noodzakelijk, omdat femicide eigenlijk in België nog altijd niet serieus genomen wordt. We hebben geen officiële cijfers,
Zijn wij, de Vrouwenraad en andere middenveldorganisaties, die de cijfers bijeensprokkelen uit de pers. Dus dat is het topje van de ijsberg. We hebben enkele dagen geleden het 20ste slachtoffer geteld. Het 20ste slachtoffer. Ik was de vrouw van zijn leven tot de volgende woedeuitbarsting. Maar na die woedeuitbarsting droeg hij mij opnieuw op handen. In Aalst, de plaats waar politica Ilse Uitersprot in augustus vermoord werd door haar partner, en ook in andere Belgische steden, zei de vrouwenbeweging van CD&V dan weer crime scenes op om de slachtoffers van partnermoord te symboliseren. Wat er in ons land eigenlijk ontbreekt, is een coördinatie en integratie van het beleid op lokaal, Vlaams en federaal niveau. Dus daar pleiten wij vandaag effectief voor om nog meer slachtoffers te kunnen vermijden omwille van het versnipperde beleid. Een Europees controlerapport over het beleid is vrij vernietigend voor België. Er werd gezegd van ja, kijk, het beleid in België vandaag rond geweld op vrouwen is echt onvoldoende. Het is relatief onzichtbaar. Er is onvoldoende budget. De meest kwetsbare vrouwen komen zelfs niet in beeld. Dus vrouwen met vluchtelingenachtergrond of migratieachtergrond. Ze waren heel verwonderd dat de vluchthuizen bij ons betalend zijn, bijvoorbeeld. Enfin, een hele boterham om je aan de slag te gaan. En de federale regering heeft intussen een nieuw plan klaar om geweld tegen vrouwen en binnen de familie aan te pakken. Zo moet de hulpverlening beter bereikbaar worden. En de hulplijn www.seksueelgeweld.be krijgt daarom meer geld. En dan van het federale naar het Vlaamse niveau. Want Vlaams minister van Omgeving, Zoual Demir, gaat 158 miljoen euro uittrekken om het rioleringsnetwerk in Vlaanderen te verbeteren. Onderzoek van onze collega's van PANO had uitgewezen dat in heel wat gemeenten het afvalwater soms nog gewoon de gracht inloopt. Demir had de gemeenten opgeroepen hun rioleringsnetwerk uit te breiden. En 117 gemeenten hebben hun plannen ingediend. Voor die projecten zal Vlaanderen voor ongeveer de helft van de kosten bijspringen. De werken starten volgend jaar. De rioleringsgraad moet absoluut omhoog. Dat is belangrijk voor de waterkwaliteit, maar ook de basishygiëne van elke inwoner in de 21ste eeuw. Inwoners betalen daar ook een bijdrage voor. En ik denk dat het dan ook niet meer dan normaal is dat we daar werk van maken. En dat ook lokale besturen de ernst hiervan inzien. Want ik denk dat dat anders voor heel wat inwoners echt wel een nachtmerrie is. I know crimes. I can smell them. You don't have to smell this one. I can prove it to you 18 different ways. I can prove to you that he won Pennsylvania by 300,000 votes. I can prove to you that he won Michigan by probably 50,000 votes. Donald Trump's advocaat was dat, Rudy Giuliani. Hij is ervan overtuigd dat Trump de presidentsverkiezingen heeft gewonnen. Ook al heeft een hertelling in Georgia net nog bevestigd dat die staat zeker naar de democraat Joe Biden gaat. De hertelling in Georgia wijst uit dat Joe Biden daar gewonnen heeft met een voorsprong van 12.000 stemmen. Dat is iets minder dan bij de eerste telling, maar niet veel. Het Trump-kamp blijft evenwel aandringen op andere hertellingen. Want, zegt Giuliani, hier is sprake van grootschalige fraude. This is not a singular voter fraud in one state. This pattern repeats itself in a number of states. Almost exactly the same pattern, which to any experienced investigator, prosecutor, would suggest that there was a plan from a centralized place. En die plek, volgens Giuliani, is het hoofdkwartier van de Democratische Partij, Joe Biden zelf. What are Americans witnessing here? I think they're witnessing incredible irresponsibility. Incredibly damaging messages being sent to the rest of the world about how democracy functions. In twee districten in de staat Wisconsin beginnen ze vandaag nog opnieuw te tellen. De plaatselijke overheid doet er alles aan om dat zo openlijk mogelijk te doen. We are going to have projectors and cameras so that we can take each ballot that is a subject of a question mark and be able to project it. Toch wil Donald Trump praten met parlementsleden uit Michigan om hen over te halen het resultaat in hun staat te verwerpen. It's hard to fathom how this man thinks. It's hard to fathom. Ja, nog in de Verenigde Staten blijven het aantal coronabesmettingen en het aantal coronadoden exponentieel oplopen. Dit zijn beelden uit de staat Californië, waar automobilisten aanschuiven aan een testcentrum. De
De staat voert voor 9 op de 10 bewoners een avondklok in om de verspreiding van het virus tegen te gaan. Volgende week vieren de Amerikanen dus Thanksgiving samen met Kerst, zowat het belangrijkste familiefeest in de VS en traditioneel ook het moment waarop veel Amerikanen kriskras door het land reizen. En dit jaar adviseert de Amerikaanse gezondheidsdienst dan ook met klem om thuis te blijven. In the last 7 days we've seen over 1 million cases reported of COVID-19. We've also seen dramatic increases in hospitalizations and also increasing deaths. So knowing that people are looking forward to the Thanksgiving holiday and getting together to celebrate, we felt that it was imperative to make a stronger push to recommend not traveling for the holidays. The safest way to celebrate Thanksgiving this year is at home. Goede raad. Dag Ruben, jij begint met nieuws uit de Olympische hoek. Hoeveel dagen nog tot de Olympische Spelen in Tokio? 245. Opgezocht uiteraard, Hanna, dat spreekt voor zich. En deze periode is dan meestal het moment voor het BOIC om de troepen te verzamelen voor een winterstage in een zuiders land. Dat kan nu niet natuurlijk. Maar de stand van zaken meegeven, dat kan gelukkig wel nog. 71 Belgen zijn al zeker van hun plekje. En het BOIC mikt op ruim 20 top 8 plaatsen. Vorige winter trok Team Belgium naar Belek in Turkije om samen te trainen en ook om wat plezier te maken. Maar door jawel corona is dat dit jaar niet mogelijk. Het BOIC organiseert deze week dan maar een virtuele stage. Het was een virtual escape room. Ook hier was het de bedoeling om verschillende vragen op te lossen, antwoorden te vinden. En ook met een ongelooflijke deelneming qua atleten. Het is voor geen enkele atleet een normale voorbereiding op de Spelen. 23 atleten van Team Belgium hebben ook al corona opgelopen, onder wie judoka Charlene van Snik. Voor le sport de haut niveau, ça m'a impacté pendant presque un mois et demi. J'ai eu des problèmes pour vraiment aller dans des intensités élevées. Donc pendant presque 2 mois, au final, je me suis pas entraînée à mon meilleur niveau. Het weerhield Van Snik niet om gisteren brons te pakken op het EK judo. Op de Spelen in Rio behaalde België 6 medailles. Door de huidige omstandigheden wil het BOIC op medaillevlak geen doel stellen, wel wat betreft top 8 plaatsen. De doelstelling is om in Tokio beter te doen dan in Rio. In Rio hadden we gesproken over 19 top 8 plaatsen. Zo voor 20 waren tenminste 20 de doelstelling. En ja, waarom niet spreken over 21 top 8 plaatsen in 21? Het BOIC heeft in Japan een verbindingsman om alles te regelen. Hij heeft er vertrouwen in dat de Spelen gaan doorgaan in veilige omstandigheden. Ik denk dat er weinig of geen landen zijn die mogelijk in deze complexe situatie een dergelijk groot, zo niet misschien het grootste evenement eigenlijk zouden kunnen organiseren dan Japan zelf. En dus ik heb daar vertrouwen in dat dat kan. Matthias Kasse, strafste Belg in judoland, heeft op het EK een volgende horde genomen richting nieuwe Europese titel. Hij zit nu in de halve finale en dat EK gaat door in Praag. En daar in Praag stond de Azeri Fatayev tegenover Kasse in de kwartfinale. Fatayev is de blauwe man. Lang duurde de kamp niet. Kasse pakt uit met een houtgreep. Fatayev geraakt daar niet meer uit. Geen schijn van een kans. En Kasse wint zo met Ippon. De halve finale en finale zijn deze namiddag. Straks weten wij dus of Kasse opnieuw Europees kampioen wordt. Daar hopen we natuurlijk op. En de andere Belg in de klasse tot 81 kilogram. Sammy Sushi die heeft zijn kwartfinale verloren en die moet naar de herkansingen. In Praag wordt er gevochten, in Londen getennist. En daar heeft Rafael Nadal zich geplaatst voor de halve finales van de ATP Finals, de Masters, zeg maar. Of nog anders, de beste 8 spelers van het voorbije seizoen tegenover elkaar. Nadal won zijn laatste groepswedstrijd van de Griek Tsitsipas. En dat was toch wel de titelverdediger. Volgende horde, in de halve finale, de Rus Medvedev. Rafael Nadal krijgt misschien wat hulp van corona. In zijn carrière heeft hij elke Grand Slam minstens 1 keer gewonnen en hij werd Olympisch kampioen. Maar dit traditionele eindtoernooi van het seizoen ontbreekt op zijn erelijst. Vaak weegt de vermoeidheid door, maar dankzij het korte coronaseizoen lukt het nu misschien wel. Nadal pakt de eerste set met 6-4. Stefanos Tsitsipas heeft dit toernooi wel al gewonnen, vorig jaar zelfs. Hier is hij de betere van Nadal aan het net en set 2 is voor de Griek, ook met 6-4.
In de derde en beslissende set kan Tsitsipas geen vuist meer maken. Nadal is beter. Hij speelt dit toernooi voor de 10e keer en zit voor de 6e keer in de halve finales. Stefanos Tsitsipas zal zichzelf niet opvolgen. Voor Nadal lukt het in 2020 misschien om een trofee te pakken die nog niet in zijn prijzenkast staat. Er lijkt een nieuwe gunstige wind te waaien voor het stadiondossier in Brugge. Er is een oplossing in de maak, dat zegt tenminste Vlaams minister van Omgeving Zuhal Demir. Vorige maand leek het weer bij af met dat stadiondossier, want toen vernietigde de Raad van State een vergunning voor het nieuwe stadion van Cercle Brugge. Dat zou komen langs de Blankenbergse Steenweg. Club wil dan weer een nieuw stadion bouwen naast het huidige Jan Breydelstadion. Maar minister Demir, de stad Brugge en de twee eerste klasseclubs hebben de plannen nu aangepast. De Vlaamse regering heeft die aangepaste plannen vanmiddag principieel goedgekeurd. Aan de Raad van State wordt nu een nieuw advies gevraagd. Wordt vervolgd. Meer details in de loop van de namiddag. Maar betere tijden lijken daar toch aan te breken. En dat geldt ook voor Sammy Bossut. Ervarend sluitstuk clubmonument bij Zulte Waregem. Die lag al sinds de zomer in de lappenmand. Nadat hij een schedelbreuk opliep tegen A-agent in een oefenmatch, nog wel gevolg. Nog geen enkele speelminuut achter zijn naam dit seizoen. Maar daar kan vanaf nu verandering in komen. Bossut is gewapend met helm, klaar om zijn plaats onder de lat weer in te nemen. We keren even terug naar 1 augustus, de oefenmatch tegen Gent. Ik kom in het center van rechts en ik onderschep hem. Botakka komt ingelopen en neemt mij ongelukkig mee in zijn loop. En zit hij met zijn knie juist achter mijn oor en dat was het. Dat was het. Tja, een zware hersenschudding en een schedelbreuk. Bijna 4 maanden later heeft hij nog wel wat gehoorschade, maar voor het overige heeft Bossut nergens nog last van. Ja, ik ben topfit. Ik sta klaar en te poepen om terug in dat doel te staan. Hopelijk sta ik er binnenkort terug in. Ik geef alles op training, ik ben terug op niveau. Dus ik vraag wel dat ik in de komende weken terug in dat doel ga staan. In doel staan, dat wil zeggen vanaf nu met een helm. We kennen Peter Cech nog van destijds bij Chelsea als eerste met een helm. Maar nu heeft onze competitie ook zijn doelman met een helm. Het is een helm die lijkt op zoals dat je met een brommertje gaat rijden. Maar goed, de commentaren zijn wel positief dat het wel nog meevalt qua uitzicht. Dus of zetten ze mij een kabouterhoed op. Als ik wil spelen, ga ik spelen met die muut op ook. Dus, Het was voor Bossut niet altijd even makkelijk om aan de kant te staan toen het lange tijd zo slecht ging met de club. Ik was aan het roepen op iedereen en iedereen ook een beetje aan het bijsturen. Wat dat we verwachten ook teamtactisch. En ik moet zeggen, jongens namen dat wel goed op. En waren ook blij dat ik terug ben. Sinds dat ik terug mee train, hebben we 4-6. Dus. Heb je ooit al eens een olifant in een waterput zien zitten? Ik ga er jou alles over vertellen, toch, Ruben. Okay. Ja. Ja, want in het zuiden van India hebben reddingswerkers een olifant uit een diepe waterput gered. Dorpelingen hoorden geschreeuw en verwittigden de hulpdiensten. Tientallen reddingswerkers, tractoren en een zware kraan waren nodig om het dier levend uit de put te halen. De operatie duurde ook 14 uur lang. De reddingswerkers moesten de olifant ook verschillende keren kalmeren om de touwen goed te kunnen bevestigen. Uiteindelijk met resultaat. Het duurde wel even voor het dier terug recht kon staan. Maar intussen is de kolos naar een bos in de buurt gebracht. Ja, wij begonnen dit journaal met de cijfers van de Stichting Kankerregister. 5000 kankerdiagnoses zouden door de coronacrisis nog niet zijn vastgesteld. Na de eerste golf was er wel een inhaalbeweging, maar er zijn nog altijd minder kankers ontdekt dan gemiddeld. Bedankt voor het kijken. Fijne namiddag en graag tot vanavond. Er is heel snel gehandeld. Ik ben heel snel doorgestuurd en ik kon ook heel snel bij de professor terecht. Bij de eerste evaluatie in april hebben we vastgesteld dat er eigenlijk een belangrijke daling, een drastische daling was van het aantal nieuwe kankerdiagnoses. Dus het is belangrijk om te zorgen op het moment dat we terug in die dip zitten van de COVID, dat we zo snel mogelijk de achterstand in diagnoses proberen in te halen. Met de VRT Nieuws-app heb je altijd betrouwbaar nieuws op zak. Download hem nu gratis.